Beste zangers staat al jaren bekend als het programma waarin bekende artiesten elkaars liedjes zingen om elkaar vervolgens huilend in de armen te vallen, maar het lijkt erop dat het format een beetje op de schop is genomen. Er vloeide gisteravond echt amper tranen in de eerste aflevering van het nieuwe seizoen een behoorlijke domper. Wie er het meest huilde? Hannah May, zij zingt in de uitzending het liedje geen kind meer, omdat de moeder van een vriendin van haar is overleden. Ja, dat was wel even een shock of zo. Ik wil dit nummer heel graag voor jou zingen, maar ook met haar in gedachten, zegt ze huilend tegen de hoofdpersoon van de uitzending, Karin Bloemen. Hanna's tranen worden door niemand meer geëvenaard. We zien Karins ogen af en toe vochtig worden, maar tot een huilbui komt het niet. En daarmee is Hanna de winnaar van de eerste aflevering. Privébaas Evert Santegoets juichte toe als er wat minder vaak gehuild wordt in Beste Zangers. Dat hoeft van mij niet zo, maar het levert wel heel mooie nummers op en ik moet zeggen dat ik in de auto wel eens iets draai van Beste Zangers, omdat het heel verrassende versies heeft opgeleverd, zegt hij in de podcast Strict Privé. Een van mijn favorieten is bijvoorbeeld Stef Bos, die het liedje vertaald heeft in het Nederland waar Celine Dion ooit het Songfestival mee gewonnen heeft. Dat is zo'n prachtig nummer in het Nederlands, dat ik denk van, jeetje, dat programma levert echt wel wat op. En juist dan vind ik dat gehuil tussendoor eerder irritant dan wat toevoegen. Evert sluit niet uit dat er verderop in het seizoen van beste zangers toch weer gegriend wordt. Het schijnt wat te doen met die mensen als ze hun eigen liedje in een andere versie horen. Dan kun je de zakdoeken tevoorschijn halen. Dat doen ze ook en wie ben ik om te zeggen: je mag niet huilen? Hanna laat zich er niet door van de wijs brengen. Zij huilt gewoon wanneer ze wil, vertelt ze aan nu.nl. Ik wist van tevoren al zeker dat ik zou gaan huilen. Mijn gevoelens zitten nu eenmaal aan de oppervlakte. Is de relatief droge seizoenspremière van beste zangers de opmaat naar een traneloos seizoen van beste zangers? Nee, belooft kandidaat Kloot. Kloot gaat in zijn aflevering ook flink huilen, belooft hij. Voor de uitzending waarin mijn muziek centraal stond, zei ik nog tegen iedereen dat ik het droog zou houden. Het wordt vast heel geweldig wat jullie gaan doen, maar ik ga niet huilen op tv. Ik wilde niet zo kwetsbaar in beeld, maar bij het eerste nummer ging ik al. Karin v. klaart, Niemand wil huilen, maar daarna voelt het heerlijk, want het lucht op.